Bernard en Frida Wienkowski vluchtten in 1933 met hun zoon Harold vanuit het Duitse Hamborn naar Maastricht. Ze horen vermoedelijk bij de groep vluchtelingen die zich in 1933 meldt bij het klooster Sèvres in Ambi. Daarna vestigen ze zich in de Kleine Stokstraat 1. Het is een ruim huis met verschillende verdiepingen. Op dit adres wonen ook de weduwe Johanna Os-André en haar kinderen Simon en Mineke. We staan op een locatie waarvan we niet meer kunnen zien eigenlijk hoe het er vroeger uitzag. Dus ik heb voor de zekerheid een foto meegenomen hoe het hier vroeger uitzag. Jullie zien nu allemaal mooie winkels met grote reclames erop. Maar ik zou niet zeggen dat het een hele veilige plek was. Op 28 oktober 1938 krijgen Bernard en Frida een dochtertje, Isa. Op 24 augustus 1942 wordt de familie Wienkowski opgeroepen zich te melden in de Professor Pieter Willemsstraat. Een volle winkelstraat met volle tassen. Mensen laten zich niet snel verrassen. Ze sjouwen met grote passen over koperen stenen vol met kassen. Struikelsteentjes lijken wel van goud. Ze wijzen ons op een grote fout. De fout van jodenhaat en homomoord. Zo gaat een verhaal voort. De volgende dag gaat Bernard zonder zijn gezin op transport naar Westerbork. Omdat Frida zwanger is, mogen zij en de kinderen in Maastricht blijven. Dat laatste zou ondersteund kunnen worden door een schrijven op 26 augustus 1942 van de Maastrichtse commissaris van politie aan de officier van justitie. De eerste meldt: hierbij heb ik de eer u, edelachtbare, te doen toekomen een lijst van Joodse personen welke ik op den 25 augustus 1942 te Maastricht zijn aangehouden en overgegeven aan de Sicherheidspolizei om op transport te worden gesteld naar Westerbork. Op de bijgevoegde lijst staan als nummer 90 doorgestreept Sarah F. Wienkowski Piotr Kowski, Kleine Stokstraat 1, met de aantekening proces verbaal, moeder ziek. Frida en de kinderen trekken op de 26 augustus 1942 in bij het echtpaar Davids aan de Hoofdstraat 36 in Ambi. Lieske Slange is tijdens de Tweede Wereldoorlog bevriend met Harold en woont een paar huizen verderop. Ze herinnert zich hoe ze samen lezen in de veranda bij haar thuis, want dat doen ze allebei graag. Annie, het zusje van Lieske, speelt graag met Isa. Harold en Isa zijn kind aan huis bij dit gezin. De kinderen van OBS de Binnenstad, die 2 struikelstenen, zij hebben specifiek geld ingezameld voor 2 stenen, voor Harold en Isa Wienkowski. En zij hebben die geadopteerd. Dat is natuurlijk fantastisch dat de kinderen dat gaan doen, want daarmee gaat ook voor hun de geschiedenis leven. Op 12 november 1942 moet Frida zich melden bij inspecteur Kraai. Hoewel hij lid is van de gemeentepolitie en meehelpt aan de verdrijving van de Joden, zorgt hij ook voor valse paspoorten en uitstel van transport. Zo stelt hij vast dat Frida te zwak is voor transport. 7 dagen later wordt in Maastricht dochter Stella geboren, die al na 1 dag op 20 november 1942 overlijdt. Voor het blote oog zie je alleen maar een koperen steen, maar het is meer dan dat alleen. Als je beter kijkt, kan je zien dat het iets anders blijkt. Er staat wat op, wat op. Ik zal het bekijken. Hé, het wil ons naar de Tweede Wereldoorlog terugkijken. Er staat een naam. Hij is van iemand die de Tweede Wereldoorlog helaas niet heeft doorstaan. Wat was die gebeurtenis toch verdriet en meer verdriet. Maar hé, nu denk ik er wel weer over na. Dat ik hier nog sta. Dat ik hier iemand die ik niet ken te herdenken. Maar dat maakt niet uit, want ik had de persoon niet de oorlog willen schenken. Als ik een struikelsteen zie, denk ik eraan dat diegene heeft doorstaan, want ik laat dat niet zomaar staan. En bij het concert in het theater, waar ik ook aanwezig mocht zijn, zei ik nog: ontkenning is voortzetting van de genocide. En zo is het ook. Ontkenning van ons verleden, ontkenning van wat er zich op dat moment heeft afgespeeld, is absoluut ook een voortzetting van de genocide. Daar mogen we niet aan meewerken.